Goedenavond, tweede Pinksterdag. Welkom bij Omroep Zeeland. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws op deze maandag de 25e mei. Topdrukte op de stranden op deze zomerse Pinksterdagen. En topdrukte bij de strandwacht. Wij letten op in de basis altijd van hoe diep mensen het water ingaan. We hebben bijvoorbeeld een boeienlijn. Mensen daar direct buiten komen, dan gaan we ingrijpen. En daar zijn we eigenlijk voortdurend mee bezig. Continu scannen, hoe zitten mensen in dat gebied. Afgelopen weekend verdronken 2 mensen in het binnenland en ook 2 mensen aan de kust in Frankrijk. De strandwachten staan extra op scherp. Uiteraard ben je altijd extra alert, zeker aan het begin van het seizoen. Dus wij moeten ook zelf in de routine weer eventjes wat stappen maken. De strandwachten waarschuwen voor stroming en voor wind. Watergerelateerd kan je een aflandige wind hebben, waardoor je met drijfvoorwerpen niet het water in mogen. Dan voeren we een oranje vlag, want als die wind er vat op krijgt, ja, voordat je het weet zit je midden in die vaargeul. En die scheepvaart, ja, dat gaat niet goed samen. Met de vlaggen, met toezicht en met waarschuwingen proberen de strandwachten calamiteiten te voorkomen. Als wij gewoon preventief goed dat werk bewaken, ja, dan hoeven we ook niet zomaar ineens, als het eigenlijk al escaleert, nog in te grijpen. En dat is eigenlijk continu wat we doen. De verwachting is dat het ook de komende tropische dagen druk zal zijn op de stranden. Een primeur voor Scalda. Technici bouwen het eerste digitale klaslokaal van Zeeland. Hier kunnen studenten ervaren hoe het echte werk eraan toe gaat. Een gigantisch LED-paneel met allemaal hele kleine LED-paneeltjes. Die zijn met touch. En wat we eenmaal gaan doen hier is een gigantische 3D-omgeving gaan we hier projecteren, waarmee je kunt interacteren als je op het scherm klikt. Ik denk dat de meeste mensen wel een VR-bril kennen. Die zet je natuurlijk op en dan kom je in een omgeving. Nou, dit is eigenlijk zo'n omgeving, alleen dan zonder de VR-bril. En als de studenten hier straks les krijgen, komt dat er zo uit te zien. Een belangrijke stap, want zo zijn de studenten nog beter voorbereid voor het echte werk. Zo gaaf is hieraan is dat de praktijk brengen we naar het onderwijs toe. Waarin een stagiair nu de praktijk voornamelijk ervaart op zijn stageperiode, kunnen we daar eigenlijk nu al mee van start gaan. Als we op deze manier kunnen innoveren en mooie nieuwe dingen kunnen bouwen, ja, dat is fantastisch. We willen eigenlijk voor elke opleiding een specifiek scenario maken, zoals we dat dan noemen. Voor zorg geef ik altijd het voorbeeld. Zij hebben veel stress ervaren in het werkveld. En op het moment dat wij zo'n zorgpraktijkscenario kunnen namaken hier, die stressfactoren van daar naar hier kunnen brengen, kunnen we daar met de studenten mee aan de slag. Het digitale lokaal moet eind juni klaar zijn. 2 personen zijn vanmorgen gewond geraakt bij een ernstig ongeluk op de Doelenweg bij Arnhem-Muiden. Kort voor 8 uur botsten 2 auto's frontaal op elkaar. Beide voertuigen vlogen ook direct in brand. In een van de auto's zaten een vrouw en een kind. Het kind bleef ongedeerd. De vrouw en de inzittende van de andere auto zijn met spoed naar het ziekenhuis gebracht. De politie onderzoekt de oorzaak nog van de botsing. Van glimmende Chevrolets tot brullende Mustangs. Tijdens de All-American Cars Meeting in Hansweert draait alles om pk's, chroom en nostalgie. Van kinds af aan zit je bezig met auto's en dat je de Amerikaanse series, van de films van vroeger ziet. Ja, het is pure nostalgie, hè. En al die elementen bij elkaar maakt het voor de eigenaars vanzelfsprekend om in een Amerikaans model te rijden in plaats van Europees of Aziatisch. Het heeft uitstraling, het heeft charmes. En ja, als je daar eenmaal door gepakt bent, dan wil je eigenlijk niet iets anders rijden. Nee. Het geluid dat die auto maakt, het sportwagen, het is gewoon cruisen, genieten. Ja. Jullie zijn dan een stel, begrijp ik. Maar is de liefde groter voor elkaar of voor de auto? Ja. Nou, ik denk dat dat toch wel een klein beetje voor elkaar is. Maar ik denk dat dat ook voor mij wel een beetje van de auto is. Op het Dorpsplein waren vandaag zo'n 80 Amerikaanse auto's opgesteld. Daarmee veranderde het dorp even in een klein stukje Amerika, maar dan gewoon in de buurt. Het is 11:55 voor de van origine als noodkerk gebouwde Sint-Barbara-kerk in Breskens. De beheerders willen de kerk voor verkoop behoeden. Het kerkbestuur heeft natuurlijk verantwoording voor veel kerkgebouwen. En omdat er hier niet meer gekerkt wordt, omdat er weinig priesters zijn, moet het aantal kerken in Zeeuws-Vlaanderen gesaneerd worden. En daar is deze kerk het slachtoffer van. Nou, dat was toch even slikken. Omdat met de verkoop ook de unieke beeldencollectie zou moeten verhuizen. Iets wat ze willen voorkomen omdat de beelden speciaal voor deze kerk zijn gemaakt door de voormalig priester en kunstenaar Omer Gillet. De beheerders zijn daarom een petitie gestart. Alle beelden zijn niet zomaar beelden.
elke beeld heeft een symbolische betekenis. Elk beeld heeft een verhaal. En dat maakt het zo bijzonder. De beelden en het gebouw samen, dat is iets heel authentieks. Nee, dat kun je niet wegdoen, dat kun je niet verplaatsen. Met de petitie zijn inmiddels in totaal zo'n 400 handtekeningen opgehaald. Maar of het genoeg zal zijn? Maar nu heb ik toch hoop dat men toch nog tot één keer komt. Maar we denken dat onze petitie zeker nut heeft om de bewustwording aan te wakkeren. En op de een of andere manier dit gebouw en de beelden behouden blijven voor Breskens. Vandaag voelde het in Zeeland als hartje zomer. We hadden onvervalst zomerweer en vanaf de vroege ochtend stond er al meteen een strak blauwe lucht boven de provincie. Dat kwam allemaal door een krachtig hoge drukgebied boven Noord-Duitsland. De zon die scheen dus volop en uitbundig. En op deze tweede Pinksterdag liep het kwik op naar 28 tot 30 graden. En dat is natuurlijk perfect strandweer. En je merkt ook eigenlijk wel dat iedereen, zowel mens als dier, op zoek is naar enige verkoeling. Vanavond blijft het nog lang warm en zonnig tot zonsondergang. En pas in de loop van de nacht zakt de temperatuur uiteindelijk met helder weer naar 16 tot 18 graden. En morgen wordt het nog wat warmer. Dan krijgen we op heel veel plaatsen tropische temperaturen met 30 graden. En daarbij een zwakke zuidoostenwind. Ook de dagen daarna verlopen nog zomers met veel zon en maximumtemperaturen van in eerste instantie 25 à 26 graden. Pas tegen het einde van de week neemt de warmte af en zien we wat veranderingen komen. Tot zover het korte nieuws en ook het korte weer van deze tweede Pinksterdag. Een hele fijne maandagavond en heel graag tot morgen.